Welkom 3. God mag der op van zijn leven. Dat is veel meer te wonderen op wat van de wegen dat deed. Isaac die vertelt veel, wij had God gebeten en der zal opkomen van mijn business, van niet business, voor arbeid en alles. En dan deed het werkelijk zo staat. So die tweede business wat je dan aanvangt, waarom bij het horen wat je daar beleefd hast. Okay, op den film video, du vertalt wir ein bisschen von, wo ich angefangen habe. Eerst een paar nadenken meer. En zo bezahlt, jetzt kwam door mijn arbeid op de eerste paar arbeiden wat ik deed. Dat deed ik plus alleen. Ik had dan niet zo'n grote arbeid, dat mir Arbeiter fehlten. Aber meistens kwam er einmal gratere arbeiden op, einmal gratere. En ik vond aan Arbeiter aan te nemen, wat mir halten deden. En ik werd am Anfang noch nicht so bekannt. Die Menschen, die kannten mich noch nicht von, dass ich bin. Da ich muss mir die Arbeit ein bisschen sehen. En dat weer dan een dag zeg ik, nou guck dem ook voor, en dan zag ik in de stad, guck dem ook, er weer een grote frame, een spekje opgeframed, maar er weer nog geen blaadje aan. En daar zei ik, we doen mal ham voor, en vrouw, wem dat weer. En dan is ik door bij dat negotie zijn, en de vrouw, wem dat hier is, dan weer het licentieel. En dan vroeg ik, als ik, we kunnen in zijn voernummer gaan, en mir aan den blaadje unterbeiden, en zijn is dat wel dat gaan vorig gemerkt. So geven mir het voernummer en ik vond dat is een licentieel. En zeer dat ik deed spekker spelen, ik deed blaag schrijven, blaag verkopen en zo weer. Als hij geïnteresseerd was, of als hij al blaag gekauft had. En hij zei, hij had nog niet gekauft, ik zal allemaal een prijs geven. Ik zal het allemaal bemeten, zijn hoe groot het weer en alles. En dan zal ik allemaal een prijs geven wat hem dat wil kosten. En dan deed ik dat... möglich den Preis, was an die Specker will kosten, dat alle dat Blech da anschreiben und alles. Und dann fand ich den dort. Und der hat mich leider nicht ganz reich verstanden. Er ist was, dann wird er nicht richtig, was am da will kosten, wenn ich der Tag und der Wegen und alles mit Blech hätte. Dann sehe ich da er soll ein bisschen warten. Ich würde ihm noch ein Pressupost geben, wenn er ganz komplett da wäre. Für mich wäre das schon was, aber ich hier das Amt das billig wäre. Und dann würde ich dort mal 2 Mal nehmen. En dan vond ik den trein, ik zei, wat ik ons vorig is haft dat is een prijs. En daar ging dat aan, we maakten een contract. En dan nam ik met meerdere arbeiders aan en dan maakten we den spekker de vorig, dat het blijft alle aanschrijven. En zo vond we allemaal gratis arbeiden aan op te komen. Een dag weer een man van geweest, die wilde een ganzer spekker gebied hebben, dat frame en alles. We hadden bij toen nog niet de frames gemerkt, maar ik even nou meer had. En dan deden we den ganzer spekker de buren. En zo vond ik al een beetje bekend te worden. En dat deed ik lang. Dan vonden de mensen meer aan te voelen en wilden gebied hebben. En dan had ik al een kippen. Ik had een kippen arbeider, wat we dan tijdens deze arbeid. En ik deed dan al bij andere arbeiden opnemen. Deze jongens die schoften hier de ween en ik deed frisch opnemen. En zo kwam dat boezig im Schwung, dat we dat business hadden met spekker spelen. Dan over den kwam er zoveel arbeid op, dat ik om bloß de beste arbeiden eruit zie. Dat we de spekker spelen, ganze spekker spelen. En dat ging zo boezig weer. Maar ik deed zo veel rand holen en ik had niet zelfs de gereedschap, ik had niet de forklifts, ik had niet de kanaster, de manlift, of wat immer de heiden. En dat ik de randen, maar dat ging zo veel geld en randen en ik moest zo veel rand holen. Dan valt mir das einmal bei, woran ich nicht wollte, eine steht reinholen, mit der Maschine und Tiet käupen und dann du aufholen. Und dann war ich hier noch eingeschaffen, früher kann ich wieder mit dem Forklift und Tiet verkäupen, auch eine so eine Kanaster, und das machte der dort, und dann da ich eine steht reinholen, da ich die Maschine betonen. Dann habe ich bald meine eine Maschine, drücke ich nicht mehr reinholen, und wir kriegen mehr Arbeit. En dan had ik nog een idee, wenn mir fehlt is een programma dat ik kan hastig een pressupost maken van spekker ween. Maar nu had ik nog bloß einmal dat uitgerekend, hoeveel blaadjes en alles. Ik had alle met de taalmachine bloß uitrekenen. Einmal mir ook een de Fehler, had een te weinig gerekend en zo weer. En dan word ik me einig, ik wil klassen nemen voor computer. Dan dat ik voor 6 maanden, word ik een koekdem ook die klassen nemen voor computer, voor Excel, dat programma Excel. En dan leer ik me door een programma op te stellen dat ik kan zeer hastig een pressupost maken. Ik gebruik in dit programma, ik gebruik plus den spekker ernaar, hoe hoog, hoe lang en breed. En dan heb ik al het materiaal wat het gebruiken daar. En dat weer zeer hastig. Dus dat kan ik de mensen zeer hastig pressupostos maken.
En we kregen meer arbeid. Ik nam meer arbeid aan, kocht meer machine, dat we 2 groepen hadden. Wat sehr viel Specker schwor, dat je heeft aan durch den Tiet. Mensen rings wo. Sehr viel Speckers worden aan gebied. En dat wir zum Anfang, wenn der Blachne Speckers hier abkam, zu der Zeit wir noch nicht viel Kompetenz, da waren sehr wenig, was diese Specker spielen sollten, aber das ging sehr busig, das kam sehr busig im Schwung. Dann hatte ich meistens all 2 Gruppen. En wir können busig spielen en fijn verdienen. En über den hadden we nu een paar jaar geschafft en hadden sehr fijn verdiend. En ik weet dat we in 2002 en we hadden sehr grote arbeid. En dan dacht ik zo, ik wil mal nie een pick-up kopen. Ik had bij Sovjet nog niemals nie een pick-up gekocht. En dan kocht ik nie een pick-up. Dat was in 2002 lopen om Feierdagen. Den trok ik nog helemaal. En ik was zo beroerd dat ik mal had kunnen nie een pick-up kopen. En ik dacht eenmaal interessante dingen en ik deed dit ook. Als ik gestuurd weer met deze nie een pick-up, ik vierde in de garage aan. En ik voelde me zo dankbaar dat God me zo gezegend had met ons business, dat het zo fijn draaien deed en alles. Ik dank God voor deze nieuwe pick-up en ik fout den op behouden op. En ik spreek en zien over deze pick-up dat hij wordt lang houden, dat we niet een accident hebben met den en wo immer de truck wordt voeren, dat wordt ten zegen zijn. En die truck, die heeft nu 700.000 kilometer aan en die voort naar Hammer en we hebben nog niemals motor gerepareerd, niemals transmission gerepareerd. We hebben plus de Lovasico, het mantenimiento heeft, ja. En die schoof naar Hammer en den trok ik wel zijn wel aan de wordt houden. Ja, dat wil ik dan. Den wil ik daar bloos krijg houden en dat interesseert me zo'n stad hier dat even voortig in zijn uitspreken, dat kan er niets verder. En ja, en de al die spekkers wat je buurt hast, me valt bij hier wo we ben zaten, dat je biedt. Zo zijn wat je buurt hast. So wo fällt sich dat, wo allebei wo de handchams besser bij me waren en een groot gebied ben wat je buurt hast. Wo zet zich dat erbij? Check samen nog wo alles hier top gestalt is. Ja, ik heb me dat aangewandt. Ik kan het nog einmal sagen, ik heb nu al 10 jaar Trade of Business verkauft. Ik doe niet meer deze arbeid, aber mir interessiert het nog einmal. Ik kijk immer, wenn ik wo een gebied zijn, wo is dat gebied? Viele von den Speckers, die hier gebied worden, die sagen, krijg dat model nu gemerkt, wat ik me uitdenken deed, waar we de spoorsteden merken, alles zum Taub schrijven en alles. De meeste wat van de eerste dag bieren, die dan dat alle krijg nu bieren, wat ik me mal uitgedacht, waar we dat bieren. Da was ja maar goed zijn, sonst dort staat ik me ver. Ja, viele Speckers sagen, krijg ze gebied, da würde ich nicht mal unterscheid kann sein, aber die sind auch andere, wat die anders spielen dann. Aber was ich hier noch will sagen, als ich das nie ein Pickup gekauft habe, dan fuhr ich nach El Paso en kocht me door een camper, wat de krijgt oppassen deed. En we hadden nu al zo geschafft en ons Jan had een beetje vacaciones te gaan. Dan fuhren wir erstmal ein bisschen für Vacation. Es hatten nie ein Pickup. Zu der Zeit hatten wir noch mal bis 3 Kinder. Dann fuhren wir erst nach Zacatecas, 3 Durchschnittsraum, von dort fuhren wir nach Campeche. Oh, dann wir den ganzen Weg in Campeche. Von Campeche fuhren wir bei Cancun. Wir durch noch einen Weg in der Stadt. Hatten wir eine lange Reise gemacht. Da wir ein bisschen weiter fahren, aber mir geht Reisen am Schein. Wir haben sehr schön gewohnt. Und wir hatten 8000 Kilometer gefahren. Op deze trip. En ik geloof we weer meestal een maand wat we weg weer. Dan hadden we schon mal gute vacaciones gehad. Dat wordt de Chinga, die worden levenstijd behouden staat. Een schijne reis wordt. So God had je den gebed gehad voor een tweede business en voor wat je kunt weer schaffen en moeten daarop. En de had kunt veel beschaken met dat. We je dan nu dat weer. Dat business, dat was dan, dat tegenwoordig laatst, ik had 3 groepen, wat de deden uitvoeren, de spekkers opstallen. Ik had een groep arbeiders, wat tussen onze spekkers schaffen deden, wat deden de spoor merken. We deden alles te merken, dat het alle gaat hastig taub te schrijven, de spekkers gingen zeer hastig te bieden. En dan had ik 3 groepen, wat de uitvoeren deden, de spekkers spelen, en we hadden zeer veel spekkers gebied hier, voor een corridor, en ganze Stadt Chihuahua, wo wir in meist alle Kolonias, was wir sagen, wo die schon wohnen, wo wir Gebiet haben. Wir haben viel Speckersgebiet in Delicias, wir haben in Zacatecas, in La Honda Zacatecas haben wir ein Schofgebiet, und wir haben in Durango Gebiet, wir haben in Tamaulipas Gebiet, und wir haben auch Wortspeckers in der Städtsgebiet noch. Wanneer dat mal hat stopgeteilt, wie veel, dat we nog interessant zijn.
Ja, wenn wir hadden de alle opgeteilt. Ik had niet van Anfang an daran gedacht. Luther dacht ich dann einmal an, das wird fein sein, wenn wir dem würden alle teilen, aber über den. Ich hatte nicht von Anfang an angefangen, nu habe ich nicht eine Quente, wie viel wir im ganzen würden Gebiet haben. Du hast een vers in de Bibel waar die zegt dat alles wat deine hand, dat mocht alles wat deine hand aanschiet of aanvoet, mocht dat je zijn zijn. En al de arbeid wat hij deed. En dat beten we alle immer zo. Ik geloof jeder dag, wenn een dag aanvangt, dan beten we zo dat God het wird sehen, wat onze hang den dag schaffen doen. En ik geloof dat hast du gesagt, so staat ervoor, nicht so? Ja, ich glaube, dass, wenn wir das für Gott tun, die Dinge, die wir für Gott tun, das ist die Ente. Und ich war das an, dass ich habe so viele Freunde gekriegt, auch durch Bühnen. Wenn die meisten Menschen, so viele, wir sind ganz Fremde, wenn wir Bühnen deuten, ich war Freund mit denen. Ich habe durch die ganze Bühnen, ich habe so viele Freunde gekriegt, durch das Ganze. En dan immer, wenn du am Hart allemaal een evangelist bist, en du deed immer allebei een evangelium uitdelen en krijgen een woord, die ervaringen, al dat schijnen wat du beleefd hast met God, hoop en die gemeenschap met hem. Ik weet, du hast mir der tijd al veel wat verteld. Waar du met God, met Jezus, met Heilige Geest, hoop, dingen ervaren wat die im leven is, en gewaltig groot zijn zijn geweest. En dat interesseert me, we waren vandaag ook nog een beetje hier, überhaupt al die missionen wat du mij doen hast, over der tijd. Mangt er allerdeels allemaal verschiedene missionen en zo wat. We zijn een beetje nieuwsgierig te dat ook nog, waar we dat nächste Mal meer van dat vertalen, wat we schrijven. Ja, dat is wat ik wil lijken te vertellen, van waar ik zijn naar de mission geroeden, wat God aan mij gedaan heeft, en ik in de mission schaffen leiden en al dat. Ik weet niet, als we nu nog tijd hebben om daarvan te reden, dan willen we dat het nächste van de mission. Ja, ik ben wel. Wenn wir op ons nächste session met mij aan dat aangehen dan. En aber während einig wat ik merkt, wie dat du kus immer met alle contacten wat du hast, wegen Geschäften, wegen Bühnen so wat, hast met meest irgendwem te doen en kus mij einmal wem de gouden Nachricht mitteilen, so staat ook, nee? Ja, ik had het eerder kunnen doen, wenn wir iets verschaffen leiden, voor dem wat we dan schaffen, met dem vriend worden, den Evangelium mitteilen, den Dinge vertellen, wat Gott in mijn leven gedaan hat, en ze staat, dat heeft mij zeer veel geholpen, dat ik kon met de mensen vriend worden. God wordt het zijn en op levenstijd. We hebben nächstes Mal wieder horchen, wat dan wieder komt.